Ja, Frank, we zitten hier in een stal met scheiding bij de bron. Feces en urine worden gescheiden. Kun jij iets vertellen waarom je deze stal op deze manier verbouwd hebt? Ja, we hadden hier een stal staan uit 1971. Alles was eigenlijk versleten. Toen moest ik dus iets en ik wilde alles naar de oude maten. En de putten opruimen vond ik zonde. Ik had 1700 kuub mestopslag. Die heb ik dus weer benut met deze vloer. Ik heb hier een HCI W5 vloer met 1,5% afschot. Zodat de urine in het midden naar die goot loopt en de vaste mest erop blijft staan. Zodat ik aan de bron kan scheiden. En deze vloer is gebouwd op een bestaande vloer? Boven de grond ben ik begonnen. Heb ik de roosters dichtgestort en deze vloer erop gelegd. Omdat het toch een dichte vloer is, hoef je niet per se boven de put te zitten. Dat was bijkomend voordeel. En ik kon dagvers de mest scheiden en dagverse mest verwerken. Achter aan deze stal zit een grub en daar zit een schuif in. En die schuift het naar buiten. In het midden zit hier een goot. En die goot, er zit voor en achter een PVC-pijpje die in verbinding gaat met de put waar de urine naartoe afgevoerd wordt. In die goot loopt dat touw. En dat touw zorgt er ook voor dat die goot continu schoongemaakt wordt als die schuif loopt. Hey, die urine wordt opgeslagen in de kelder hieronder. En wat doe je verder nog met die kelderlucht? Die kelderlucht die probeer ik dadelijk af te zuigen met een biofilter. Die gaat eerst door een filter heen om de H2S te scheiden. Daarna met een waterwasser de ammoniak eruit halen. En daarna ook nog eens met een filter de methaan eruit krijgen. Maar wilde je ook per se een urineproduct en een fecesproduct? Ja, naar mijn gevoel kun je de urine gebruiken dadelijk als kunstmestvervanger. En daar wil ik naartoe. Dat geeft een oplossing voor het milieu, geeft een oplossing voor ons. We hoeven geen kunstmest aan te kopen. We hoeven geen mest af te zetten. Dus voor jou als kunstmestvervanger van urine, dat was een heel belangrijke reden om dit te doen. Ja, essentieel. En heb je ook een idee, dat scheelt je mestafzetkosten? Ja. Enig idee hoeveel? Ik ga ervan uit, ik heb hier 45 hectare grond en 100 melkkoeien. Ik ga ervan uit dat ik dan al mijn mest zelf kan gebruiken. Terwijl ik nu plus minus 1000 kuub mest afvoer elk jaar. Want je bent een bedrijf met een stikstofoverschot, maar ook een fosfaatoverschot? Nee, dat fosfaat dat valt reuze mee. Minimaal. Hier staan we bij de mengbak. De mest komt hier uit de stal. Die valt hier in de bak. Dan wordt die gemengd met de stro. Hier zit in de stroverdeler. Er komt ook kleimineralen bij, die in deze bak zit. En in deze bak zit zeeschelp kalk, dat ook samen met fermentatievloeistof in die mestbak gemengd wordt. Achter ons zien we de silo van Bokstel. Deze silo is eigenlijk een oude kuilsilo, maar hij is voor mestopslag super geschikt. Wat we gedaan hebben, is dat we het afgedekt hebben met een folie. Die folies kunnen een beetje over elkaar heen schuiven en er ligt een zwaardere folie overheen. Dit alles om ervoor te zorgen dat we een luchtdichte afdichting krijgen en ook dat we geen regenwater in de mest krijgen. Na de pomp, na de molspomp, gaat het ondergronds door een buis eerst naar een verdeler toe. En die verdeler die verdeelt het in drie gedeeltes, zodat we op drie punten in de silo kunnen aanspuiten. Dit materiaal dat komt dus uit de grond omhoog en zal onder het dekzeil blijven, zodat we gegarandeerd geen luchttoevoegingen kunnen krijgen. We hebben dan ook geconstateerd dat er uit deze mesthoop geen gas ontstaat, anders hadden we wel een opbolling van het folie gezien en dat is niet gebeurd tot nu toe. Het is een anaeroop fermentatieproces, dus zonder lucht en dus geen compostering, maar fermentering. Ja, Frank, we hebben net gezien hoe je de urine opslaat en hoe je de feces stapelbaar maakt en hier luchtdicht opslaat. Maar hoe wend je dat nu aan op het land? Nou, die feces die wend ik aan via de mestverspreider. Die ga ik gebruiken op mijn grasland en op mijn maïsland. En urine die ga ik verdunnen met water, omdat die anders gaat verbranden en die gebruik ik alleen voor het grasland. En jij bent een bedrijf die een stikstofoverschot heeft en geen fosfaatoverschot, klopt dat? Ja, mijn stikstofoverschot is vele malen groter in ieder geval als fosfaatoverschot. En mijn voeding hoop ik zo ook nog de laatste beetje fosfaatoverschot weg te werken. En dan alle stikstof op je eigen bedrijf benutten, dat is het uiteindelijke doel? Dat is mijn doel, ja.
zo het mestprobleem op te lossen.